Dus jouw gas is veel te lang? Nou, uw gas is net te lang, maar volgens Jota, de laatste trainer van het Karsjespaar, wel ja. Maar ja, die begon eerst al de lijn stonden net, hij kon er net zijn. Nou, hij stond me in juist. Ik dacht dat we hoeven voor de crisis net weer te kalken, want ze zijn juist per ongeluk 2 keer kalk. Ik een domper voor Telstar, de club uit Velzen, die het al de hele week in Oudegeer traint. Droevig. Dus ja, het is zeker voor ons. Je hebt een paar leuke toppers in je voorbereidingsschema. En dit was er één van. En dan kijk je toch naar uit. Dus droevig, ja. In het voor hier de Turkse club al klagen over de lange reistijd van haar trainingskamp in Hoenderloo naar Oudegeer. Net voor Telstar en VV Oudegeer wie het zat dat Keizerispoor gewoon net spelen woer. Haar trainer is het veel te tiens op West. Hij stond daar bij dat pijltje daar en er is er net waar geweest. En de lijn weer natuurlijk te zijn en toen de gras te haaien. Gras haaien. Plain out. Ik heb gehoord dat ze daarna over een paar dagen wedstrijd spelen. Nou ja, misschien wilden ze niet op die manier overbelasten door deze wedstrijd te spelen. Maar ja, ik denk dat de achterliggende reden is, maar dat weet je niet. De Turken binnen weer voortgingen zonder te spelen, tot teleurstelling van Telstar, de maaiwerkers van VV Oudegeer en honderden fans. Je wie al een goede 100 man publiek op het veld. En er weer dus een ploegje van een man of 20 die kwamen uit Rotterdam en uit België wel helemaal. En die vonden het echt belachelijk. VV Oudegeer onderzoekt het nog op wat ze de kosten die ze maken haar verheljen kunnen.